Nou, goeie. Hoi. Hoi, waar ben je man aan? Ik ben een auto spotten. Auto's spotten? Ja. En hoe was dat dan? Ja, ik kan wel wachten dat er een mooie auto langskomt en dan gewoon, oh ja. Ja? Ja, Ja. Wat is dat dan? Vind je mijn auto's mooi? ja Ja. hoor. Ja. Maar je moet nog even wachten dat je hem zelf in had, denk ik, of net? Ja. Dat durf ik dan wel te zien, denk ik. Hé, maar je woont hier in de buurt? Ja, in Warkum. Oké, en dan ren je hem hier even in. Hè? Nee, met de fiets. Die staan hier onder de brug. Ja, Dan doe je hem dat vaker? jawel. Ja, Nee, net echt. Nou, Oh. zo nou en de alles. tweede keer, Ja. toch? Oh, tweede keer? Ja. Oh. Maar wat is er zo leuk aan? Nou, gewoon mooie auto's kun je dan zien. Je hebt natuurlijk niet mooie auto's. Jawel, Jawel. maar dat is maar één. Ja. Hier is Ja. er veel meer. En wat vind je dan een echt mooie auto? Een Audi. Nou, En altijd als er hier een vrachtwagen langskomt, dan doen we ook zo, want dan gaat hij toeteren. Ja, dat vind ik ook leuk. ja Ja. hoor. Ja. En Fiat, wat heeft Fiat buiten aan? Ze hebben nog wat waan. Ja. We spelen met Jens. Ja, Spelen met Jens. Ja, wij waren nu Ja. aan het spelen met Jens. Oh, Ja, dus dat is Jens. Ja. Oh Ja. ja, oké. Nee, dat snap ik even. ja. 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 En wat doe je hem dan al? Ja? Ja, en dan weer eens gamen en dan weer eens stoppen zien, tikken zien, Ja. bij hem in de tuin. En je moest nou even het huis uit van mem. Ja. Je moest nou even het huis uit van mem. Ja, gewoon even wat zie je. Ja, lang genoeg gegamed. Ja. Dus. Vooral hij, want hij ziet steeds bij mij op het tablet. Ja. Onder het eten. Ja? Nee, Ja. in één keer Ja. pakte ik hem. Dus door de gamer. Maar je beetje. kan alle jij wel gamen, ja? Ja? Ja, zeker. Waar is dan de beste? Hij. Ja. Ja, Oh Jens. ja. Dan is het wel heel leuk. Ja. Maar, en dat zit ik vaak dan. Jawel. Ja. Te vaak? Never is hide en mem? Nou, Nee, pak hem soms stiekem. ja. Hij ook hoor. Nee. De file is weg. Ja. Nou, we wachten. Ja. Tot de bregen waar je het niet en dan weer. Ja. Maar en zwaai hem dan niet naar leuke famkes? Nee. Nee? Nee. Oh. Dat is nog net interessant. Nee. Nee, we hebben dat ook nog niet gezien. Nee. Je zegt meer naar auto's dan naar famkes. Ja. Ja. Maar dat wordt oors jongens. Letter dat je wat grutter binnen. Nee. Nee? Ik zou zeggen nog een mooie dag jongens. Ja. Geniet je nog even van de mooie auto's, Ja. Ja. famkes. Nee. Nee.